U hebt wel alles mee. Een fantastisch dorp op een van de uitlopers, een oude zandrug. U hebt een geweldig landschap om u heen. U hebt leuke steden en buren in uw omgeving die graag naar u toe komen. Maar vooral, u hebt een hele actieve bevolking. Als je praat over leefbaarheid op het platteland zou je zeggen, waar hebben we het eigenlijk over? Als je ziet wat hier het programma is, hoeveel mensen daaraan meedoen en welke belangstelling dat allemaal oproept bij anderen. En met de feestelijke onthulling van een plaquette en mooie woorden van de burgemeester kan het ziende seizoen van de Speelder beginnen. Een mooi seizoen met films, concerten, theater en lezings van onder andere schreeuwer Geert Mak. Maar eerst moeten we even waarom in de tijd. Goeiejoen, dit is net de set van Peyton Place, maar dit is het kerkje van Wans uit 1892. Het oud-gereformeerde kerkje. In 2002 stier zowel de kerk als de plan nog in de stijgers nadat een groep dwarfsbewoners te jaren het leegstaande kerkje omkochten. Een van die dwarfsbewoners wie muzikus Heite Bruksma. Hij laat iets heel op tafel van de Speelder. Wij willen dus de ruimte hier, de foyer, gebruiken voor exposities. De grote zaal kan natuurlijk gebruikt worden voor exposities. En nou, dat weet. Dat weet. Meer hebben we net on exposities. Nee. En je kent natuurlijk van alles in. Maar het is behind, het is natuurlijk dorps, het is Leeds, het is net grut. Je kan 120 mensen kan je raast niet in de grote zaal zitten, dus het is Leedskalig. Ja. Het is net grut. Zo is het werd, want zo waren een kool op tafel lezen voor zo'n initiatief. Ja, toen was het inderdaad €1000 dat wij al hier als ploeg van 15 rond de tafel al hier op tafel lezen. En dat we binnen een jaar weer het kleer. Ik zou het zo wat doen. En een kool kost nou even wat meer, ik zou het zo wat doen. Als je Jood zo best, wat voor emoties roept de Speelder dan bij jou op? Nou, het is geweldig. Het jouwt weer om naar de oude tijden. Toen wij begonnen en toen wij wrakselen moesten. Sinds maar mensen die dat net zitten zeggen. Of die zijn ze grif met het kerken, dat kerst toen net zat verbouwen. Dat mij net gebeurde. De grootste chinstanders die zitten gelukkig na een aantal jaren al in de Speelder. Ik joeg u als bestuur toen 10 jaar om het te integreren in zijn plak, in zijn gemeenschap. En dat we eigenlijk na 4 of 5 jaar draaien al duidelijk dat het er gewoon bij hadden. En dat is wel de grootste. Daar moest ik nou weer om denken op het moment dat het 10 jaar waarom we dat wij de zaak hier hebben. We hebben de goede contacten in de, wat ik al zei, in de cultuurwereld, de filmwereld en in de literaire wereld en in de kunst- en cultuurwereld. Dat is echt belangrijk. En ja, ik denk toch de sfeer in de Speelder, de warmte, het smoeken hier te komen en het gezellige. Een gebouw is één ding, maar wat er in dorst is een tweede. Dus we droegen dat ik machinaal. Daar zei ze van jongens, we moeten iets mindsen wat de grenzen van deze dorp oerstijgt, en zelfs de grenzen van Friesland oerstijgt, om een plak als dit in waardigheid deel te zetten in een grote verband. En daarom woonde ik een vleugel en daarom heb ik hele goede gezelschappen in je hand die graag kwamen en nog steeds komen. En daarom moest vind ik net inboeten op kwaliteit. En dat geldt voor deze provincie, maar dat geldt met name vanuit zo'n Leeds. Ik neem het maar een parel in zo'n land als dit. Tijdens de openingsdag weer goed te merken dat de Speelder libbert in het dorp. De bewoners binnen volle palutsen en grutsk op het succes van de Speelder. Of het nou om concerten, theater of gewoon het organiseren van een boekenmerken gaat. Dat laatste is een initiatief van Lies Gut, voorzitter van de culturele commissie en in het Duistig Libben literair recensent van de Telegraaf. Het is een hele mooie tijd geweest, heel leerzaam. Heel bijzonder om met mensen uit het dorp samen iets te ondernemen. Met allerlei verschillende mensen. En ja, iedereen heeft zijn talenten. En samen al die talenten maken dat je een heel mooi theater- en dorpscultuurhuis kan neerzetten.
En ik probeer vanuit mijn achtergrond, literair recensent, de boeken en het theater te promoten. En dat lukt verschrikkelijk goed. Eigenlijk zou je zeggen kennen, het had de mensen weer in bloei gebracht. Dat is de volle zijn. Dat zou ik net door te zeggen, maar het heeft mij een soort bracht. Het weet ik een heleboel orenmensen ik die nog nooit jet hier van klassieke muziek. Of van poppentheater. Of van een film. Het heeft bijzondere momenten steeds weer opbracht van mensen. We trusten ik voor oors in het leven staan. En we trusten als meerskip weer verdividage en energie binnenbrengt. En dat is een gebouw, heeft er van nodig. Zien jullie weer een groep dwarpbewoners met een visie? Is die visie altijd zien hier oranje blijven? Nou, ik denk het wel. Ik denk eigenlijk dat een heel groot pad van die visie er nog steeds luidt. Het is en een dwarpshuis en een cultuurhuis. Dat dwarpshuis gebeuren, dat zal wat mij betreft dat zal meer invuld worden kennen. Het zal misschien al wel wat meer zijn, maar echt een centrum worden kennen. Maar een hele lege drempel, waar mensen elkaar treffen kennen. Dat ze bijvoorbeeld morgen een krantje lezen kennen. Of bijvoorbeeld althans een wifi-verbinding hebben, want die hebben we nog net. Die staat niet op het verlanglijstje. Dat mensen hier maar hun iPad of een laptop komen kennen om wat te werken. Ja, wie weet hebben we moeten daarover nadenken hoe we de toekomst invullen willen met de speelder.